De draagster gie op 14 augustus verliezen hier naar het huis van zijn 22-jarige ex-vriendinne en bracht haar met een mes om het libben. De verdachte heeft het slachtoffer in haar eigen woning opgezocht en omgebracht. Hij heeft dit op een zeer gewelddadige wijze gedaan door haar 10 maal te snijden en of te steken. De verdachte was ervan op de hoogte dat haar 8-jarige zoontje op dat moment ook in de woning was. Dat jonkje, dat nou 9 jaar is, vertelde 2 weken geleden in de rechtzaal via een videoboodschap wat de impact op hem west had. Nevens de rechtbank hoe moord in deze zaak net bewijst worden, deerslag wol. Er zou geen bewijs wezen dat de verdachte het mes in het voor meegenomen had. De rechtbank acht aannemelijk dat verdachte de wijze waarop het slachtoffer hem op dat moment behandelde, als ook het ogenschijnlijk definitief verbreken van de relatie, door haar als zeer krenkend heeft ervaren, hetgeen in combinatie met gevoelens van jaloezie en achterdocht voor hem naar alle waarschijnlijkheid de aanleiding is geweest om het strafbare feit te plegen. Advocaat Robert Snorren van de draagster giet in hoger beroep, want hij is het net eens met de TBS. TBS met dwangverpleging is de zwaarste maatregel die wij kennen in het wetboek van strafrecht. En om die op te kunnen leggen, ons inziens, moet er een gedegen, grondig onderzoek worden gedaan. En daarvan is in deze zaak geen sprake geweest.